Het is vandaag wel een hele bijzondere dag. Wij hadden in het bestuur al heel lang de plannen. Wat zou het mooi zijn als wij de hele club in nieuwe kleding zouden kunnen steken. En dan met name met de retro, de klassieke zaken die we vroeger ook hadden. Er was één team binnen onze vereniging die droeg dat al. Maar dat was alleen met hele ouderwetse dikke stof. Nou, vandaag is de primeur bij dames 1. Die staan hier achter mij. Die gaan vandaag voetballen tegen Buitenpost. En die gaan in het nieuwe uittenue van Bikwik spelen. Wat is er nou zo bijzonder aan? De kleuren zijn natuurlijk al anders, maar de hele design is anders. We hebben een mooie retro of een ouderwets polo-kraagje, laat ik het zo even noemen. Met een mooie jaartal van de oprichting van Bikwik achter in de kraag. We zijn eigenlijk gewoon hartstikke trots. We gaan het voor de hele vereniging doen. We hebben fantastische gesprekken gehad met onze kledingleveranciers Muta. Die hebben ons ook heel erg geholpen om dit voor elkaar te krijgen. En uiteraard met onze shirtsponsor. Dat moeten we niet vergeten, want alle teams binnen Bikwik hebben een sponsor. Die dragen bij aan dit best wel grote project. Want we hebben het over 750 nieuwe tenues. Dat zijn broekjes, shirts, kousen. Dat vinden we gewoon fantastisch. We zijn echt apetrots op dat we dit op onze vereniging kunnen introduceren. En dat doen we minimaal voor de komende 5 jaar.